Hallo, mijn naam is Maurice. Ik ben architectuurfotograaf en in deze video ga ik jullie uitleggen hoe ik het lijnenspel terugbreng in mijn foto. Hoe kijk jij naar een gebouw qua compositie? Heb je dan meteen al een soort van compositie, bepaalde symmetrie, bepaalde lijnen in je hoofd waar je op let en daar ga je dan ook echt gericht op zoek? Ja, absoluut. Ik denk dat het wel makkelijker is voor jezelf. Het geeft ook wat rust op het moment dat je aan het fotograferen bent. Als je nog heel erg zoekende bent, als je bij het object staat en je moet nog heel erg zoeken naar van oké, hoe wil ik de compositie erop nemen? Ja, dan wordt het wel lastig. Dan geef ik toe, dan kom je misschien wel met 80, 90 foto's thuis, waarvan er misschien één echt heel spannend is. Maar bereid je daarop voor dat je daar wel iets mee moet doen. Ja. Zijn er bepaalde composities of bepaalde lijnen waar jij veel gebruik van maakt? Diagonaal, recht, verticaal, bepaalde compositieleer? De hoogte in, dus verticaal zeg maar, dat is wel, ja, het moet wel een combinatie zijn van bepaalde van lijnen. Dat kan schuin zijn, dat kan recht zijn, horizontaal, verticaal. Je probeert altijd wel een bepaald lijnenspel te zoeken. Ja, je probeert er wel een bepaalde spanning in de foto te brengen. En dat kan inderdaad door de bepaalde lijnen samen te voegen. Ja, dat is wel iets waar ik naar op zoek ben. We staan hier dus bij het oude Unilever-gebouw hier in Rotterdam. Je hebt je camera hier neergezet. Hoe bouw jij je compositie hier voor dit gebouw op? Dit gebouw is eigenlijk maar vanaf één manier te fotograferen. En dat is vanaf deze plek, dat is vanaf deze locatie. Op het moment dat je aan de overkant zou staan, dan krijg je niet het gebouw er volledig op. Dus dat is voor mij de reden om hier op deze locatie te gaan staan en hier mijn camera op te stellen. De reden waarom ik dit gebouw fotografeer is omdat, je hoeft geen wiskundige te zijn om te zien dat het gebouw op zich van zichzelf al heel spannend is. Ik denk dat dat ook de reden is geweest van de architect om het op deze manier neer te zetten. Oude gebouw staat eronder, later is het nieuwe stuk erbovenop gezet. En voor mij is dat het meest interessante stuk. Alhoewel uiteraard in de foto zal het onderstuk natuurlijk er ook meegenomen worden. Maar voor mij gaat het met name om het bovenste gedeelte. Waarin de lijnen schuin, horizontaal en verticaal lopen. Dat vind ik het mooiste van dit gebouw. Waarom dit eigenlijk interessant is en waarom ik hier nu naar sta te kijken is, het is een bekend gebouw, iedereen weet hoe het eruit ziet. Dus je bent op zoek naar een interessante compositie. Waar ik nu naar boven sta te kijken is omdat die lantaarnpaal, de lantaarnpaal geeft eigenlijk weer hoe groot dit gebouw is. En maakt de compositie ook veel interessanter. Als je hier nu recht omhoog kijkt, dan zie je zeg maar de verschillen tussen de grootte van de lantaarnpaal en de grootte van het gebouw. Als ik alleen het gebouw zou fotograferen, dan zeg ik hoe groot is dit? Maar hoe groot is dit? Of wat kan je er precies mee doen? En door de lantaarnpaal erin mee te nemen in de compositie, wordt het beeld wordt ook een stuk spannender. En iedereen heeft dan daadwerkelijk het besef van hoe groot dit gebouw is. Ja, en dan maakt het de foto ook veel interessanter. Dus voor mij zou dit een hele interessante foto kunnen zijn. Ik zeg niet dat ik nu gelijk mijn camera pak en dan gelijk fotografeer, maar ik weet wel van dit is een positie of dit is een locatie waarvan ik zeg als ik straks om het gebouw ben heen gelopen, dan zou ik hier best wel weer terug kunnen komen en deze foto kunnen nemen. Want ik denk van dit is misschien wel het beste shot wat ik ervan kan nemen. Ja, en heb je dan ook, gebruik je de lantaarnpaal als een soort inleidende lijn? Ja, absoluut. Ja, want zoals je nu ziet, is ondanks de dingen die eraan vastzitten, het bord en de aansluiting van het lamp, ondanks dat krijg je wel een totaal goed beeld van ik weet hoe groot de lantaarnpaal is. En het leidt zeg maar naar de hoogte van het gebouw. En daardoor krijg je een bepaalde dynamiek in je compositie en ook in je foto.
nu zeg maar de grootsheid van het gebouw ten opzichte van het gebouw wat hiervoor staat. Ja. Ook het contrast tussen oud en nieuw. Ja, het kan eigenlijk niet groter. Dus op zich vind ik dit een heel interessante positie en ja, ook een hele interessante foto. Ook omdat je zeg maar de doorkijk hebt tussen die twee gebouwen. Daar zie je nog een stuk lucht, dat zie je daarboven ook. Ja. Dus dat maakt het wel, ja, vind ik persoonlijk, een hele interessante compositie. En je staat hier precies in het midden. Dus de straat en de gebouwen, die wat oudere gebouwen, die leiden je in naar de grootsheid van het gebouw hiervoor. Ja, ik vind het een hele sterke compositie. En zou je dit kunnen pakken met je 24 mm? Ja, kan. Je kan ook uiteraard een groothoek gebruiken, maar wat ik wel weet, op het moment dat ik mijn groothoek zou gebruiken en ik moet hem enigszins schuin houden, dan weet ik, dan gaat het beeld vertekenen. Een groothoek drukt alles wat in de voorgrond wat er in de voorgrond is, dat drukt hij weg. Waardoor die gebouwen, zeker hier aan de voorkant, ja, een wat aparte vorm krijgen. Dus dat is wel iets waar je rekening mee moet houden. Maar ja, absoluut. Dit zou je eigenlijk zowel met een 24 mm lens als met een grotere lens moeten proberen. Om te kijken van, nou, wat is de beste foto en kan ik daadwerkelijk het beeld wat we hier nu hebben, daadwerkelijk opnemen in een foto. Want dat is natuurlijk ook wel iets wat je zelf ziet. Dat hoeft niet per se ook op de foto te komen. Hoe kijk jij dan naar een gebouw toe? Loop je eromheen? Ja. Ga je op zoek naar de compositie? Waar let jij op? Ja, nou ja, goed. Wat je nu... We hebben nu tot nu toe, zeg maar, 2 locaties van dit gebouw gevonden. We hebben een positie gevonden waarbij we een lantaarnpaal meenemen in de compositie. We hebben hier een compositie waarbij we een oud gedeelte, een oude gebouwen, aan de voorkant brengen van het gebouw. Waardoor die grootsheid van het gebouw nog verder naar voren toe komt. Ik weet niet wat aan de andere kant is, maar ik ben wel geïnteresseerd erin. Dan gaan we kijken. Is goed. Als je nu ziet, we staan nu aan de kant van het water van dit gebouw. Je ziet nog een klein stukje zonlicht daarboven, linksboven. Ja. Maar in zijn algemeenheid is het gebouw op dezelfde manier belicht. Ja, dat maakt het natuurlijk ideaal ook voor je nabewerking. Want je kan nu zelf bepalen van waar je de licht op wil hebben of hoe je het contrast wil hebben. Naar wat voor lijnen kijk je dan precies? Nou, ik kijk eigenlijk voornamelijk naar de lijnen van het gebouw zelf. Persoonlijk vind ik de onderkant wat je hier nu ziet met die betonnen rand, ben ik zelf niet zo'n voorstander van. Vind ik op zich niet zo interessant. Maar wat ik gewoon uitermate interessant vind is juist het glaswerk, of de ramen die erin zitten. De lijnen die je naar boven toe trekken. Maar ook de spiegeling van de wolken in het gebouw. Ja, dat vind ik, dat is waarom je, vind ik, architectuurfotograaf bent. Om juist die spiegeling en die reflectie van de wolken in je lijnen mee te nemen. Dat vind ik echt geweldig. Nou, we zijn nu om het gebouw heen gelopen. We hebben ontzettend veel mogelijkheden gezien. Ja. Hoe kijk jij dan naar een gebouw en wat vind jij dan belangrijk om in die foto te krijgen? Het belangrijkste is dat ik probeer hetzelfde gevoel mee te krijgen of mee te geven aan degene die de foto bekijkt als dat ik heb hier, terwijl ik hier nu sta. Dus wat ik probeer te doen is de grootsheid van het gebouw of de lijnen van het gebouw of het spannende aan het gebouw mee te krijgen in een foto. Of je het wel of niet mooi vindt, ja, dat is natuurlijk ieder zijn smaak. Als je gaat kijken naar het aantal etages of het aantal ramen wat dat gebouw telt, dan weet iedereen van oké, het is echt een serieus groot gebouw. Ja, als ik dat mee kan krijgen in de foto, door middel van de lichtinval, door middel van het contrast, door middel van de lijnen die ik meeneem in mijn compositie, ja, dan denk ik dat mijn foto geslaagd is. Heel erg bedankt voor het kijken. Vond je dit nou een interessante video? Abonneer dan op het kanaal en laat ook even in de reacties achter wat je van deze foto's vindt. Wil je meer leren over composities? Klik op de link in de beschrijving voor de hele cursus.